ze tegen als het tijd is voor een land. Daar zijn de jongens van het raam. 2 keer 22 minuten bezig, 22 minuten erbij opgeteld. En we gaan dan langzaamaan werken naar de apotheose, de grande finale. Het spektakelstuk van Dien Vlaghuizen. Maar voordat we ons dadelijk op gaan richten, willen we eerst ook het aanbieden. En ik wil je vragen om eventjes richting de buurt te gaan. Samen met Tina. Want elk jaar BNVR als raad een blijvende herinnering aan de prins. Aan zijn Vlaghuizen en aan de vastelavond. Zodat we nog eens terug in kijken op de bijzondere tijd. We laten nu al een aantal jaren een speciale glaasgeblazen prins maken. Nu wil ik dit vragen, het is een zeer teer en dierbaar stuk. Ben er voorzichtig mee, want ze zijn stuk voor stuk uniek. Ik wil even vragen aan Rafelit om me even te helpen, dan zal ik hem aanreiken. Dat wil Jordi wel doen, denk ik. Voorzichtig, hè? Je moet ook nog steken met dat... Ja. Wordt dat nu de wind of wat wordt dat? Ja, nee, gewoon lompig. Dit is even een boeteprogramma. Ja, sorry. Ja, dat heeft er een paar prinsen. Prins. Sorry. Ja, ik wil je een beetje opgelaten doen, het is ontzettend stom. Maar het is ook zo doorzichtig, wie gaat natuurlijk. Ik dacht zo echt dat ik, ja, ik ben wel lomp, maar zo lomp ben ik gewoon wat in. Uiteraard hebben we dit al een ander exemplaar, het echte exemplaar. We zullen dit dan goed reiken. Laat hem even zien aan de lucht, maar steek hem dan overzichtig weer terug in de doos. Is het voor een doos, zeg? Ik heb er niet laten zien, is niet waar. Ja. Het doosje krijgt van gewoon zo op hier geleverd, hè. Daar kunnen we veel niks aan doen. Een blijvende herinnering hier aan Dien Vlaghuizen op de residentie. En dat twee te laten blazen, dat wordt te duur, dus moet het thema aan wat we er maar heen laten maken. Nou, ligt nu aan het schaaf. Zijn we altijd heel blij als we hier op de residentie als we bezig houden met het Vlaghuizen. Begreep heel het werk en stomme kant vooral ook in zitten. En we zien nog als raad dit jaar heel erg blij met de ontvangst hier op de residentie door Carolien en Robert Jan en familie en vrienden die ongetwijfeld ook geholpen hebben. Dus ook willen we de abonnementbeheer afgestuurd op een kleinigheid aan te bieden een lunch voor de man. En voor de pap hebben we nog een speciaal drankje. Hij heeft er gisteren al eens voorzichtig aan mogen proeven. Dus ik moest het zeer waarderen. Het is een eigen stootsel van onze voorzitter. En het zie nog heel heilig in te werken, heb ik vanmorgen begrepen. Ik kan niet zeggen dat het lichaam zuivert. Het is een aftreksel, een sterk aftreksel van Flim. Het ruikt weer antibiotica, het proeft weer antibiotica. En uiteindelijk heeft het ook een auto in keer. Even. Neven. Ja. Neven de prins, ik steek nu over een meidje. Ik weet niet hoe het meidje is, want ik zat nog achter het zeil toen het wordt aangekondigd. Is het meidje van de prins ook hier? Boe is het meidje, toch? Ja. Is Boe ook nog hier in de zaal? Zij is al gelopen, zij heeft dit gezien en dacht, nee, dat zie ik toch niet zitten. Ik ben snel vertrokken. Ook voor het meidje heb ik uiteraard een bloempje. Ook zie, zal in deze tijd en nog druk genoeg krijgen de prins vaak moeten missen. En om het door te ondersteunen houden we er al een bloempje voor. Ja. En dat doen we dus dadelijk, als je kunt eraan, ik wilde zeggen, anders doen we dat dadelijk achter de buurt. We zijn daar één heel gemakkelijk. En als het meidje kunt, dan volgen we. En de biedenbaas als oppas voor het meidje van de prins. Boe!
En dan willen we nog een hoogheid, net zoals we dat hebben in het tribunaal of bij de rechtbank, willen we dit gebruik laten maken van die spreekrecht zoals ze dat noemen. Dus we willen nog het woord aan dich geven om de lui hier in de Wereldstad toe te spreken. Ik kreeg net ingevloed dat het programma nog niet af is, dus er komen nog artiesten, maar ik speel alvast een beetje af. Dus ik wil eerst de mannen van het raad bedanken voor alvast de topvlaggeest en dan wil ik graag een applaus voor vragen. Maar heeft nu een beetje droog luchtje en ik wil graag dan de keeltje smeren, dus dat gewoon voor zo meteen wel doen. Maar ik wil eerst twee speciale personen dan voor je vragen. Ja, dan zit. Want deze twee kanjers, daar zit het bier voor erop. En dan gaan we straks gewoon weer naar de kinderzitting. En het gaat hier gewoon door, hè, daar niet van. Maar deze twee toppers gewoon aftreden. En dan wil ik graag alvast een applaus voor deze twee. Goed bezig jullie. Nee, ik wil u graag bedanken voor het vlaggeest. Zonder u voor dit feestje niet mogelijk. En dan wil ik u graag uitnodigen om toch dat ik ga drinken. Vast er wel samen.